Bij Padelcentrum Noord-Limburg wordt door 82 jeugdige padelspelers gestreden voor punten op de wereldranglijst. 3 dagen lang onder de noemer Fit Promises. Dat is een internationaal jeugdtoernooi en dat wordt georganiseerd voor de leeftijden tot en met 12, 14, 16 en 18 in meisjes- en jongenscategorie. We hebben een Italiaans kampioen die meedoet, daar verwachten we veel van. We hebben Nederlandse kampioenen die, als we even naar het internationaal speelveld kijken, vaak toch in de middenmoot eindigen. Zwitsers hebben we die hier hoge ogen gaan gooien. We hebben een heel goed duo uit Denemarken, die mag je niet vergeten. Paulsen en Jensen, echte Denemarkse namen zeg maar. Dus we hopen echt dat het daarmee geslaagd gaat zijn. En dat zijn echt wel potentiële toppers. En wat betekent het voor het Padelcentrum om dit jeugdtoernooi te mogen organiseren? Ja, het is een internationaal toernooi. Het is echt wel met aanzien. Vorig jaar hadden we de wereldkampioen tot en met 14 hier. Nu doen er enkele kampioenen uit Italië mee. Dus nationale kampioenen uit Italië, nationale kampioenen uit Duitsland, België, de nationale kampioenen uit Nederland. Dus je ziet hier wel echt het topniveau van Europa op dit moment. Helaas missen we de Spanjaarden. Dat is natuurlijk een land waar padel heel groot is en al heel lang groot is. Waardoor daar de jeugd ook echt significant beter is dan de rest van Europa. Dus dat is jammer, maar we hebben nu een heel mooi spelersveld. Het toernooi is geslaagd. Als het is afgelopen, we mooie finalisten hebben gehad. Ik zou ook graag wat mensen uit Venray hier naartoe willen vragen om te komen kijken. Want dan is het toernooi echt een succes. Het is in Venray. We hebben geen Venrayse deelnemers, nog niet. Maar het is wel een uniek evenement in Venray, wat maar op enkele plekken in Nederland georganiseerd kan worden. Dus mensen, kom kijken, je ziet de wereldtop van de jeugd hier padellen.